goeiedag. Ik ben van Omroep Friesland van het programma Hey. Ach, hoi. Hoi. Hallo. En de vraag is, wat hing er bij jou boven de bank? Nou, kom binnen. Nou, hartstikke idee. Nou, welkom. Wat hangt er boven mijn bank? Ja. Ja, een kunstwerk. Oh ja. Juist hem. Mooi. Ja, vind je dat? Nou, een beetje. Ja, smaken verschillen, hè? En wat ben dat voor fiches? Wat is het? Wij hebben, mijn man en ik, wij hebben de plaatselijke kroeg hier in het dorp. Oké. En ja, we hadden een Feest? feestje. En daar hebben wij munten voor nodig. Zo hé. Ja, apart, hè? Ja. Wou je daar ook nog in gaan filmen? Nou, eigenlijk wel ja. Nou, maar. Jongen, nou hier hebben we dan onze stuurhut waar we altijd in de zomer altijd zitten en kunnen genieten van al dat groen om ons heen. Ja. Wat grap. Ja, grappig hè? Ja. Ja. Maar hoe komt het erbij om een stuurhut in het tuindel te zetten? Ja, hoe kom je erbij? Via internet zagen we dat er een boot te koop was ergens in Harlingen. En wij wouden altijd al een stuurhut hier in de tuin hebben. Ja hè? Dus, maar ja, we moesten natuurlijk de hele boot opkopen. Ja. Nou, die hebben we dus helemaal gestript, die boot. En we hebben de stuurhut eraf gehaald en door het transportbedrijf hier in Houwelwijk, een vrij groot transportbedrijf, hebben we dat hier over het weiland heen gezet en hier neergezet. Jongen. Ja.